archi man, luku man, archi vrouw, luku vrouw. En jongens fu sarana seip sadeni foroisi i gadri i achtertuin wisi ni café wis pd. Sarana seip se karif ko archi de prespartori. En sarana seip sa. E baro di tu. Noord go met oost, west go met zuid. Tido teken trafasi. Wis fai cross doro. Na wambrom chijarif mama serna ide. Dus dat we baro di. En mis don jasa anga para rut. Ja, maar daar gaan we pas mee beginnen. Lek zou gwenti waf bar aladen sernama odi sa dena trase. Ook toemang sa dena trase sang. Ja, de manoloba situatie van we leg uit. Ook toen dat de wetak odi. We baden odi voor de harde stoer ko. Nanga de banyi voor ko arki de pespar nyusu. En in het programma die we tak ook toe precies van de. Want usabi masara gambo. Ja. Tak asan nog gemakkelijk in senang alasan diri. Ja. We tak ook toe van de. Ja. Unego tak meneer asan bung. Ja. Jaina programma we tak pris fasande. Ano sama sargam. Asasan de mami fa presidisi da mio luswan boskopu. Dus de man of oma die vindt taki want luku te play bal. Ja. Isabi toch. If je passi no een team, Ja. dan a trainer vindt tak im skafu kom bij de egos da se. Ja. De no mag karakter ha team. Nee. Dat hij no mag doen. Nee. Anders ben je niet waarachtig. Nee. Maar je want to traso to sma. De no vindt play. Ja. Dat de tegen. Ja. De win so te wan bal kalai ni goal. Dat a wang. Ja. Duf tu desma die teka deseti a durfi tijd fu fentaki shaminanga brada rut edu wa grappenmaker. We sa udo is een handje vol, maar chapontu a chake weg, want wins today us dondro wa mandra bon u ga skoro go tek leri die verstaan. En u staan vastig. We zijn geen gelukzoekers. Dat vooral. Nee toch, e waka sukusani. Dus de suma abiesi, da yere, suma ab ai, da shi. Iya bararo tu egwe moro Ja, fara. tuurlijk. Uno lasute nanga de manati. Nee, helemaal Want niet. uno ja in het programma we tak ook toe pris fasande. Ja. Dat we go door maar sargambo. Zo. We takip tjeso, want no asani in berikan taka lockdown verander. Ja. Dus alibi a economisch leven, het trek op tjeso aan baka. Ja. Omdat die tak lockdown tori maar sargambo, dat we beginnen toch even zo. Ja. Omdat hier atori van als spoititor van verpleegster of verpleger. God forbid Asa na kapatuba. ano kan. De man, look no. Nee. Wins fire scare. If one thing sense there. Ja. Nya one sense de libneji sense ja volk. Dat die. Da inoka dekatief jepif cheer a volk. Asan dat kan. Nee. Dat, if dat aan next. If je nou verpleegster of verpleger. Ja. Of datra. Ja, Ja, eet ook. je tek one eet toch? Ja toch? Ja. Dat je nog kan otang bieren om je jama a spoiti twee no jama. En reactie sensi. Ja. Ja, Terwijl Simone. je na voorbeeldfiguur Ja, de toch? tek money. Ano kan. De make asma, maar desma de go to voor 40 euro. Desma de go. Dus in feite na de zet desma aan. Ja. Isabi toch? Voor 40 euro. De saptak de wakang wan vals kaget. Ei saka. Ja. Fikap saga peresi. Ano kan. Ano kan. Ano bunto. Nee man. If je look into dat masargamo dan met dat asma die doa story. Toch? In de eerste plaats. Eigenlijk bijna asma kan. Ja, asma nati. Kan kiri. Want Ja, asma die was spoiti sa verkeerd ook toe. Ik kan het toch? Jere jaso. If de mas point lok go in ader. Je de dera. Dus dat met dat toch. Dus asma is. Wanda tumsi furu lukte de ni ader. Ja, met dat asma is eigenlijk inomus gebruikte maar morona direct ontslag. Minus op zijn regering het doe. Iya matangan u de soroto. Ja, dus ino De man is no mag kom. No. No. Niet eens in de buurt. Dus if een polykliniek daar zo van Brugstraat. En wat heb dat weet ik veel. Atapa liba serna liba bifuaka. Met die. Ja. Wat ino kan dapen? Nee. Oké. En uno etaki sma met de mango naar de police revi. Ja. Go teka vaccin. Er no deal nanga no amang go do tori. Ja. Want dat je bescherm you nanga Je je familie. familie nanga de rest. Ja. Satan Zo. ook. Dus, maar, want waarschuwingen go uit toch. Tak luku, granlanti, de man de zeta COVID sani, Ja. de man verruiming. Ja. Want is de neti,
Alle vaak, mi go even winkeri, Ja. dus abe kang. Dat want dat economisch libi, het trek op tjun zo aan baka. Maar dat no want taki dem go poreng. Nee, in een poren nee. In tangori seref a de de regels, ala de sani, Ja, ja. I verstand ook bararot, Ja, arki ja. man lukumang. Dus vooral de jong wang, I sabi toch. Ja. Omdat meestal, te yuk ba waroko iwan relax. Ja. Dan men begrijpt dat iwan garab wan biri of wan sani, Ja. mano uno poreng. Nee. Mekas, want dat jesa san wan grobaka. Ja, maar dat we gewoon naar het probleem baka. Dat we go baka Go na ba pro- lockdown. dat we kruto, Ja. terwijl you na mede veroorzaker. Sasande. Mekukaba. Ja, sasande. Zo. Ja, maar ze gaan de mouw tak tussen van economie, want meer Wereldbank. Ja. Wereldbank, de man tak aan Wereldbank toch? Nee, luister. Als dat ding begrijpt, voor we taka, a economie e begin trekken aan. Ja. Dus dat je begrijpt, als je maluku man na sasa bij je kromo, we wato ook tuara. Natuurlijk. Dus dat je begrijpt dat if Wereldbank dus grond, abanif grond tapu, ko take zo. Ja. Ja, de maat wan ko yepi want ube takik bataku Ja. bogo doranga tori. Ja, ja. Want de man e yepi nanga social vangnet tori Ja, voor ja, ja. a social stelsel en nu want die de man a regering o seti. Ja, ja. En dan nu de man go een stap more of ara. De man go, de man tak, de man de bereid voor jepi, omdat dat herstelplan de en voor begeleid als aan dat. Dus Ja, je bedoelt toch. dat a plan fuk moto uit a kraterpo de. Ja, die bolo. A die polo, fuk a tap zee. Ja. A lok toe. Ja. Begane grond. Maar dan, isabi, maar ze gaan bate wan Wereldbank, of komt dat wan bangi schreef. Ja. Want dat is naartoe wan Ja, bangi, ja. o leni of o jepi. Dat want ik kan mij vertrouwen toch. Ja, behalve vertrouwen, maar stel je vragen. Ja. En ik beantwoord het door. Im JPT. In JPC, in In elkaar play for one niner. No talk. Tak je legt de man op. Pe. No man. De man de deskundige toe toch. Ja. Dus de moest stel je vraag en dan regeren die zie, Ja. santo kita geren no, unu na open. Open kaart. Open kaart. Ja. Dus dan wordt taki, wordt zijn, je deal, je kan go CB ministerie. Ja. Ala Kaart. de- Wat is soort wang, soort wang. Je financiën takanga de man. Ja. Financiën Dat takanga de man. belangrijk. Economische zaken. Ja, dat Ja. technologie Planning, naar de planningen, zand. de man takanga de man. Ja. Ja, ja, ja. De man voor binnenlandse zaken. Ja. Natuurlijke hulpbronnen, want dat moest het ook. Dat moet zo. Is Ja, dat kijk, toch? kun je toch, want olie en gas, Ja, toch. aan de zand, dat die Sociale mijnbouw. zaken. Sociale Ja. zaken. Ja, Ja, want dat, de man toch zit aan sociaal stelsel toch. ja, maar is dat justitie erbij? Dat dan 100%. Maar soort kondre wani skoutu nom de. Weet je, want you know, if dat not there, Ja. dan no denk no, een man op het sensie niet kon draaien. Nee toch, Want want dat bandeloosheid, alles is nog there. bandeloosheid, Ja, omdat het investeringsklimaat moest bong. Ja. Het moet aantrekken. Ja, ja, En dan moet de zeker dat die wet en regelgeving de. ja. Juist. Dus alle de man die de man takken aan de man, dan de man tak oké, dan ook toe de mij luku a belastingstelsel fiscaal is dat alle de man die. Dus onderdeel financiën toe Ja, toch. toch, alle A de- belasting Ja, aan ja, ja, ja. Dus van jou in een belasting. Ja, alle de dat die. Dus van jouw spoor, belastingontduikers, Alla dit is hoor. op de man dat die, want die begrijpt dat PG Ja, samen naar een belastingdienst en we ook samen nou. ja, Dus if een torifie onderzoek, ja. dan je deed nog een tangbeweging. Dat de mij kon vangen. Ja, ja. Mooi zo. Dus de man takken aan de man, dat de man tak hier nou luku, om in wat je dus een bedrag zou jippie. Voor mijn project. Ja, voor big project, voor look alle de tori. Want de man tak hier, het ziet er goed uit. Ja. Is dat toch? Dus dan wat je zo even ding voor luku saipsa en dan wo jippie. Maar we check wel, we volgen je. Ja toch, Is dat want niet? als Seref Sandisi, die het ook Wereldbank, na leksa president betaka fesi. Ja, ja. Want de Bartaka mij beloof, hij beloof. Maar lukuno, te truk kon leer lowe. Dus dat Je verstaan, want je begrijpt nu, want de president betaki, if IMF tore zeti, Ja. de Wereldbank aan IDB ook jepi. Je begrijpt? Ja, ja, ja. En uiteraard nou je ziet dat Wereldbank begint te gaan voortouw en hij sluit aan naar de IMF. Je verstaan? Ja, ja. Dus dat want taki, afaraga, ne wai somoro. Nee, tuurlijk niet. Afaraga ne wai somoro. Nee, toch. If je doet een kroeg toestaan, niet vast. Iya toch? Want daarom, hier en nou, daarom,
president tak ook toe no. Corruptie, Wakti. isabi. 419. Ja, corruptie. Ja. De mau bestrijden maar dat tranga. Ja. In kan gaan we voor Maar wat moet doen? De sluiten naar een internationaal. Ja, corruption. Dat zijn die Een mau. internationaal orgaan. Ja, de mau sluiten aan dat hè. Dus dat wansan in een Greenland die kurtos om bekrachtig. Ja, dat denk ik wel. Dat een wet. Dat want ik ratificeer. Ja, ja. En is dat wansan in internationale wetten staan boven jouw eigen wet. Ja. Dat is het. Mooi zo. Dus alle de toch dat die de mij zit want samsa visie. No mag samoro. Nee, Ja, dus maar- hier no. Teke sang adicholo tapolo. Anga de soort san dat die ora spotu. Legt organisatie op. Met die. Teki sma money gewoon. Lekker view. Ja. Isabi asaat no de moro. Nee. Daarom met hij toch alweer het bank takanga alle de mannen die centrale bank in beeld alle de Dus mannen zo. wakti, met me verstaan. Dus in feite zei je leg me uit ja. Ja. Dat amandi teka deseti a durfiteit. Dat al corrumpeer. Ook en hij kans dat hij. Anochi sa kans. No. Nee, want luku no. Want karacher free. Altijd e guanga de na grebi. Ja no. Ina grebi wis fire ya jay long elona Every de moment. ba teranga yesi tok. Dat do tapanga doti. Okay. Dat op sanga de ma de corrumpeer. Oké. Genitori. Ja, want hoe jij ook toe. Jij nou, want die deel tak over alle de zo. De minister voor Buitenlandse Zaken, die in beeld ook toch? Ja, maar we konden Ja, man ook dat. toe toch? Eenmaal we tak de monitoring. Monitoring, oké. Dus dat je begrijpt dat wat mooi slag aan minister Financiën die open kaart naar Greenland die kurtos. Voor leg uit sademan in een mijnbouw san dus chibri no play. Ja. Ja. En het is aangeboden en hoe abenja. Archi maluku maika luku, hoe abenja zo. Dus ik kan zien en je schijnt op het beeld ook toe, Ja. dat ik kan lezen mee. Je verstand de ontvangsten, sademantjisi. Je verstand nanga uitgaven. Ja. Dus dat ik kon zo'n balans, dus de man want geldspeling. Ja, Voor kan bijanga sociaal tarief, jepi. Isabi toch. Lek voorbeeld dat ik bafesi, men bedoel, score project, die tassen project, die. Ja. Dus dan een overschot. Maar 5 financiën. Dus dit is arki maar zeggen. Dan ben ik dat je 10 jaar lang, mij best doen luku televisie toch? Ja. Best doen luku tv, Ja. de man bezig. Maar de zand is meer bij mij. Dat kwam minister Kong, dat minister leg uit, sorry, kijk, dit is een Kong, het is iets dat de uitgaven, inkomsten, en dat die. Hoe de beheer is dat? Nee, isap sabede. En nou, maar bij voeren, corruptie no bij de toe. Nee. Oké. Maar isap sabede. Hey. Eigenlijk, asana, alek van gramma betakito. Tigwa staratika oso. Ja. De taki ja, wama promise mi wansa mi ochis wansa ni. Isabi tok dam gramma te tak promise kau ne fat koro. Na tenda tu be abi, ina Ja. 10 jari. Ja. Dus de mai konde, de mai kolo botaranga oniji. Dus tamai ko takanga damai lo botaranga oniji mofo. Isabi tok ama tongo grati. Ja, maar tek omenik ba. Ama te komenik ba. Ja. Of de ma leni. Ja. Te de ma be leni. Dat de ma te tak dis. De ma teji ama pe de leni. Ja. Tak diswodo. Isabi tok opo baka feng. De man doen tratori. Het wordt verdeeld. Ja. En wat chiso, ik go te de mij aba dansi, saba fai karasan baka. Hype. Ja toch. Ja. Dat aba volk dansi Apje zo, om een keer dansen, geef Lik het asanego. ja, geef het volk brood en spelen. Ja. Isabi toch keizer Erg Nero Tori. Mhm. Isabi toch dat de man nak ja hype te weet je man ten. Nee. Dat te voor me zei abe die want het nap na serf presi Met no de gono jong. ansani. De man nak je want to pakket. A daarom mek so man ti de na de bat. Wes de mi mitanga wa man tak beter bouta betang. Maar in accent zei de. Mi aksam af sen da man tak ubetjes pakket toch. Dus ama nou pakket man. Ja. En maar dit tevreden aan asanati. Amata ke fa kai sa pakket ana tro ben garap chinkantang. Dus ama nou ontwikkelen, ama nou next a pakket moest gewoon. Pakket moest komen. Dus dat mas dan also, ama roko. Ja, en zo leulak. Oké, dus dat mas dan also, dan maak je CB pakket, Ja. dan maak ik toe dat A ser Vivi. fevi. Dat ben dan maar tori.
Dus de SRFB je corrumperen. Ook toe. Ja. Je vraagt, wat man gaat denken tot dat? Maar trouwens aan het chief, Nee, nog geen grampching. Hij is een egoïst. Dus op je dong, hij wacht op pakket, een serie, voor heel limitaat door 60 jaar, dat ba. Ja. Dat is dat hij. Miteja maar dat de juridische koers bij door 50 ik ba. Dat is alleen. Want in op dekking. Centrale bank is kering. Ipura eripje reserve die bij de. Ja. Dus go to no de, dollar no de, euro no de, Ja. voor dek je munt. Ja. Dek SRD, SRD, voor nu. Ja. Want in begreep dat, a koers is stabiel. Ja. Dus tem tak is stabiel aan het, tak 2 takten. Nee. Maar potek en dat paar tang. Tabang. Horen. Ja. En dat is belangrijk. Sasan euro. En dat noemt men prudent beleid. Ja. Nou, een trapasie. Nee, Ja. isabi toch. En daarom, deze zijn een regering die ze doen. En daarom, als ze vast aan praten, vaarlijk mooi. Dus Lukuno, een minister van Buitenlandse Zaken. Want we een jaar ding, we man bij Takuan Sani, Ja. taki oudo economische diplomatie. Want meneer Frigiti, Nee. isabi Dat toch. doe je vergeten. We een minister, een regering die ze doet economische diplomatie. Want een minister voor BB's, Ja. buitenlandse zaken en zo. Isabi toch. Dat samen doen. Isabi toch. Ja. Dus aan mij go taki, aan mij go wichi de man die op kapitaal, investeerders, naar de sandati. Ja. En aan man doen aan toe uitspraak, want aan man tak 2022, dus na een hersteltop, Ja. een herstelperiode. Aan man tak da serf pres ook wat nap tak baka. Nou, ik de maar arki nou. Ja toch. Ik de maar arki. Ja. Vele bezoekers die naar Suriname zijn geweest in de afgelopen periode, maar zeker rondom de onafhankelijkheid. Dat we op tijd waren om een stukje vertrouwen internationaal te creëren. En op die manier toch weer de aandacht te krijgen van de wereld. We hebben mooie bezoeken gehad. Vanwege COVID-19 is het niet zo geweest zoals we gewild hadden. Maar er was een enorme interesse van regeringsleiders wereldwijd om hier te zijn. Ik vind dat een prettig moment, omdat het dan eigenlijk precies aangeeft waarvoor je in dienst bent genomen om dat stukje herstel te realiseren. Dus dat ervaar ik als positief. Ik denk substantieel langzaam aan, maar zeker, die inhaalslag plegen op het herstel van het vertrouwen en ons imago in de wereld. Het is enorm belangrijk. We kunnen doen wat we willen hier. De beste dingen doen. En ik denk dat de regering goede dingen doet. Maar als we internationaal niet het vertrouwen hebben, dan zullen politici, regeringsleiders, internationale organisaties, maar ook investeerders niet zoveel interesse hebben in het land. Dus wij moeten een goed verhaal hebben. Ik denk dat we een goed verhaal naar buiten hebben gebracht. We hebben de resultaten daarvan gezien. We hebben goede relaties in de regio, Guyana, Brazilië en Frans-Guyana, intensief. Het is niet zo van we moeten vrienden blijven enzovoort, maar het is intensief. Er is een agenda daarachter. En we hebben hetzelfde gezien in Europa met Nederland en met Frankrijk. We hebben ook hetzelfde gezien met India, China en Indonesië. Maar we gaan uitbreiden. Dus substantieel toch wel dat we het vertrouwen zo snel hebben kunnen herwinnen. Maar er is nog veel werk te verzetten. Zowel op het stuk van de politieke, diplomatieke inspanningen. Zeker op het stuk van de financieel-economische inspanningen die naar meer vertrouwen moeten leiden. Er is veel werk nog te doen, maar we zijn blij dat we dit hebben kunnen realiseren tot op dit moment. Als u het dienstjaar 2022 afsluit, wat moet het grootste zijn dat u heeft bereikt? Dat we in staat zijn het volk van Suriname te ondersteunen. Door middel van het aantrekken van investeerders, aantrekken van kapitaal. Om die projecten uit te voeren waarin men ziet dat het eerste jaar bedoeld was om een stukje crisis te managen. Het tweede jaar, de rest van dit jaar, om een fundament te leggen van herstel en stabilisatie. En om in 2022 concreet te kunnen zeggen, dit hebben we gerealiseerd. Dus in 2022 op 16 juli wil ik hier op diezelfde plaats zeggen, we hebben 16 of 20 projecten in ieder geval aangevangen, een aantal helemaal afgemaakt. En dat heeft ertoe geleid dat de leefbaarheid in Suriname voor het Surinaamse volk, maar ook voor de investeerders, nationaal en internationaal beter is geworden. En dat is maar een klein deel van het uiteindelijke plan, maar dat deel moeten we nu al beginnen te doen. Ik hoop dat we dat realiseren. Zo,
Dat doe je aan minister. Dat want ik kan een man aan dat karak. Natuurlijk. Maar dekati. Ja. Maar durf. En die man gaat geen. Maar go aan uitdaging aan. Ja. En dat is belangrijk. Ja. Natuurlijk. En een man, nega buitenland, dat man neem ik usabi. Maar go, maar ik volksab sago doe dat. Ja. Sasa ne Europa. En dat de man zet kon de president finaliseren. Sasa ne Europa. Sasa ne work is een team, een samenspel. Ja, meneer. Na leka san die Wereldbank toch. Ja, toch. Maar tak gaan ala den Ja. ministerie, de ministerie die moet zorgen dat san hem kade pres. Je verstaan. Ja. Zo werkt dat in Masargambo. Ja. Afvalk moet sabi aan het tegenwoordig dat we nog hier in nek. Want dat bepsa. Ja. Want de minister Of kan de je gaan konder pe une verstaat taal dat. maar hier no, go vanuit dat een man die go, Ja. verstaat taal toch? Ja. Dat tama kong, Ja. dat man verteren ook te sang de mataki. Maar Ja. hier in niks. So want misabi ateng me work het toch. Dan de man seni go te kon training. Dat die kon de im ko horwan fa kara sani. Im ko horwan speech ko Ja. leg uit, Ja. zij go leren en zo. Ja, ja. En dat boy daddy, dat im charen go moro fara. Ja. Want de man de work aan you, nanga de ter afdeling, dem legde uit. Dat na disi, zo wat doen we nou. Sasa ne Europa. Ja, Sasa juist. ne Europa. Dus dat zijn no mee alleen. Niet toch? Na samen delen. Maar hier no, maar if you go dape, dat je doet promotorie. Nee, no, collega's aan dat uit toch? Nee. Dus soms je bereikt dat de minister toen zou de go. Ja. So Leni, maar alle lesi te kong. Isa go te ya follow migolen baka. Maar net next. Nee, maar net tak no. Maar net isa sab later. Sa te kunu. Terwijl we go rei boto. me- Je want er ook kapitein. Ala de tora tu. Ala de tora dat. Oh Lord. Ja toch. De mega conferentie, soort conferentie. Am I go far. Aman go varen. Ja, dus ala de tora. Ja toch. Asa neuro ko somoro. Maar jere ja. In feite, pra Rut, als je maluku manana sasa bij je kormo, we wato ide ook toe bij. Want zo lees de frigitu no ma, nee wins je ta achterland. Maar die de we harika voorland, altijd in daar visie. Je verstaan. Dat we begrijpen dat je juretjes zie. Ayuretjes ja. Want misha kele pipi. Ay pipi pai. Ama want jompo kon. So, we arti maluku manana sasa bij je kormo, we taki garantie dat die bij een arti no. Maar die mi firi tekanga uno over a verkeer, want me mexan me. Alla de me rei auto. Me mexan me. Ja. Ja, so man. Amai duleki tama tek you fora na wan trofee amanchisi. Damai pire aye loko you tak takwansani. Ja no. Iya toch. So. En amane excusere se refiera. Want de mai reilek de mai shwatap liba. Isap toch de wan heri pi mai shwatap liba. Je jumpo kopri. Je jumpo tap terawan. Aso de mai rei auto. Ja, ja. En dat no kan God forbid. Ja. I no kan do des aan dati. Me ku hori kane. En isap sana moro takruan. De mai krier arede da ma reigwe da ju. Anga teraman. Umeka arede utude na paiman of no tu atoso. Da ma reigwe fer stuk da man go ston fer. Tak ai mi mek de box. Ma mi psa. Ja, ja. En dat no kan. Nee. En dan moro prins parwang. Den berieken dat na weekend er kon. Ja. Dat winsa a lockdown verruim. De vier de ka worko tanga si biuri nagron. Ja. Want dungere fa do moro lati to. Ja toch. De je tushi ani nagron. Je pranwasani. Je maakt je economisch weerbaar. Je benut alla se winsa wan bren win sei feni. Je verstaan. Je pranwasani. De feno op lotto. Ja. Uitsparing. Dus in afgosering, maar me bedoelt dat i abi. Ja. Ja, a lotto dat zij bij kotak supu wiri, de ne bij supu wiri ka bij. Ik kan pas bij nyauli. Dat is. I verstaan toch? Ja, ja. En dat belangrijk, dat wat van hoe doen, want we zijn bezig naar een herstelplan, dus we herstel. En jezelf moet herstel jezelf toe. Nogos do wakti, tak sang me ofeni, of sam no ofeni. Stel jezelf af varak, tak sam mi kan do je mi kondere. En dat prespari. En minen na masara, dignity, gambo. Ja, maar gambo maftakanga senama baka mi masara gambo takik ba trusi anu goina grom prano asani. Dat is san gro de nyang groentu, je nyam i fruit. Alla de to dat de lip gosontu. Uit eigen tuin. Uit eigen tuin. Juist. Want je begrijpt dat je COVID de tang gosontu. If je een keertje bon nyala die doen 3 voor keertje. Want dat kan dit toe.
voor jeppie fino kisa COVID. En natuurlijk afstand, een mondkap im abi, dat we liep gezond toe. Nogmaals, denkatori en liep gezond toe. Drink voor water vooral en te wantralis baga. Zo. En wie is fan of van, maar toch hem go te kaprek. Altijd. Voor pot de soort dat in is ching. Dat Voor is. feta feti. Ja. We taki grantanye. Te wantralisi. Lispet Jodi, dis na Granlandi Coranti, Pristeri voor Communicatiedienst Suriname. Corruptie nanga iniwan tra sortu fufufuru na wansani sa a lanti di staki asa feti. Presidenti Masra Chandrika Persat Santokhi tak nanga de wuroko mafeng fu sorgu tak wan nieuw wet kong en a wet bekrachtig dat na goedkeuring fu sranang kan tree na a Sansawekari United Nations Convention Against Corruption. Den mus formalisera pistoridis dat wantak dem sorgu tak alasan de finfini zodat abosroiti sa president Chandrika Persat Santokhi teki tap 23 juli en ascrividis Sagona National Assembly tak ascrividis kieskrachti. Alantidis sa feti corruptie tap alafasi sa amang. Dana ya miso, ay ya miso saber today. Dayo, Afraga di bewaya ne wai samoro mima, Afraga y wai trapasi, alle, sabakutai, again and again. Taki tongo, taki masra prensho jimi. Tongo, taki masra prensho jimi. Taka fraga jimi wai, ane wai somoro. Tongo, taki prensho jimi. Tongo, taki prensho jimi. Taka fraga jimi wai, ane wai somoro. Tongo, taki masra prensho jimi. Tongo, taki masra prensho jimi, taka fraga di bewai, ane wais no moro. Tongo, taki prensho jimi. Tongo, taki prensho jimi, taka fraga di bewai, ane wais no moro. Yawal, afraga di bewai, ane wais no moro mima, ay wai no moro shuli. Dana tongo, taki masra prensho jime. Tongo, taki masra prensho jimi. Taka fraga di bewai, ane wai somoro. Tongo, taki prensho jime. Tongo, taki prensho jimi. Taka fraga di bewai, ane wai somoro. Dana tongo, taki masra prensho jime. Teikwe, taki matra prensho jimi, taka fraga di bewai, ane wai somoro. Tongo, taki prensho jimi. Tongo, taki prensho jimi, taka fraga di bewai, ane wai somoro. Da mi bende, ay mi bende grave, mi corongado mi ba, mi bende grave. Mi bende grave, mi corongado mi ba, mi bende grave. Dana mi bende grave. Get up, stand up for your right. Get up, stand up, don't give up the fight.